Mario is een jongeman, ampertjes 34 jaar oud. Ik ben van Suriname. En ik ben namelijk in Bonaire om meer te weten over de JCI hier in Bonaire. Ik ben voor dit jaar de vice president assigned to America. En JCI Dutch Caribbean, waaraan Bonaire ook aangesloten is deel van deze bijzondere organisatie. En we zijn wereldwijd in meer dan 100 landen. En we zijn wel tevreden hoe het allemaal tot nu toe gaat. Maar we hebben sowieso meer leden nodig om ervan zeker te zijn dat hetgeen wat wij doen binnen de community, dat kan blijven bestaan voor onze gemeenschap. Je hebt meer leden nodig. Natuurlijk, om meer leden te krijgen willen mensen weten waarvoor staat JCI. JCI is een non-profit organisation. Wij zijn geen serviceclub. Laat mij dat gelijk zeggen. We zijn een organisatie die ervoor zorgt dat we leiders maken voor de gemeenschap om verandering teweeg te brengen. Dus alles wat je hebt geleerd qua leadership skills binnen de organisatie is de opdracht dat jij naar buiten gaat om dat te gaan sharen met je local community. En dat iedereen mee kan doen aan de community impact. Want zoals je weet zijn we op dit moment in een veranderde wereld waarbij we leiders nodig hebben om een bijdrage aan te leveren. En gelooft u mij, JCI is de enige organisatie waar je daadwerkelijk leiderschap verschillende stijlen kan leren. Dat gaat om projectschrijven, het gaat om public speaking, debating, you name it. We zijn een leadership organization en wij gaan steeds meer door hiermee. En we zijn ook de enige NGO in de wereld die namelijk een zit heeft binnen de Verenigde Naties, namelijk de UN.